Mijn naam is Paula Quint. Ik ben musicus en musicoloog. Sinds 1993 werk ik in diverse muziekbibliotheken. En sinds 2018 werk ik als muziekbibliothecaris bij het Nederlands Muziekinstituut in Den Haag. Mijn passie voor muziekcollecties, dat is het beschikbaar maken en toegankelijk maken van het cultureel erfgoed. En dan met name natuurlijk het Nederlands cultureel erfgoed. Maar ook, zoals bij de muziekbibliotheek van het Nederlands Muziekinstituut, is daar meer aanwezig dan alleen maar Nederlandse muziek. En heb ik ook in de collectie publicaties, oude drukken uit de 15e, 16e, 17e eeuw. En ook zijn er handschriften van componisten. Bijvoorbeeld het handschrift van Mozart. Van een werk dat hij schreef op 9-jarige leeftijd. Standaardisatie zou betekenen dat de diverse collecties makkelijker aan elkaar te koppelen zijn, omdat je zeg maar namen van componisten bijvoorbeeld of trefwoorden of instrumentatie op eenzelfde manier zou verwerken in een catalogus, waardoor je makkelijker dingen kan koppelen omdat ze herkenbaar zijn. De drempels die ik tegenkom, dat is dat verschillende bibliotheken namen bijvoorbeeld anders verwerken in de catalogus. De een die begint het namenveld met de achternaam en dan de voornaam. En sommige draaien dat om. Maar als je dan bijvoorbeeld ook denkt aan namen als Tchaikovsky. Dat is dan net geen Nederlandse naam, maar toch, het is een heel mooi voorbeeld. Omdat die naam wereldwijd misschien wel op 20 verschillende manieren kan voorkomen in catalogie. Mijn verwachting is dat we dan in de toekomst allemaal op een soortgelijke manier gaan catalogiseren, waardoor de koppelingen makkelijker gaan worden. Wat mijn ideaal zou zijn, is dat we ook internationale standaarden gaan gebruiken, zodat je ook koppelingen kan maken buiten Nederland. Ik denk dat het een hele goede zaak is als daar een initiatiefnemer zou komen, omdat je dan niet op je eigen manier dingen gaat doen. Als er één instelling is die zeg maar een standaard ontwikkelt en die verder verspreidt onder de muziekbibliothecarissen, ja, dat zou eigenlijk ideaal zijn.